schijnt een beetje moeilijk. Schaar. Ah, Lei. Goeiedag. Goedemiddag. Schaar, ik heb een roeide stoel bij me. Want ja, Zie het. toerderlei gaat over de weg, gaat over het water. Zou je door dadelijk in de tuin eens even plaats op willen nemen? Ja, geen Lei. En wat vertellen? Ja, doe ik. Dan probeer je weer even aan te meren. Goedemiddag, Lei. Dag Schaar. Zou je eens op de stoel plaats willen nemen? Ja, Geer. Nou, wat willen vertellen over onszelf. Doe ik. Ja, we zijn dit keer door het water gekomen, hè? Ja, uniek. Helemaal goed vast. Ja, wat dacht je? De Neulenberg af. Ik geef je de stoel aan. Dankjewel. Alsjeblieft. Ja, en ik heb natuurlijk een lustige vaste grond onder mijn voet. Dus dat gaan we ook even doen. Ups. Dankjewel. Schaar, ik moet je ontzettend mooi, hè? Ja, ik woon hier al vanaf 1980. En er is in de loop der jaren natuurlijk wel het een en ander hier veranderd. Een beetje aangepast aan de situatie rondom ons gezin hier. Ja. En die gezin, dat bestaat uit? Zoon en een dochter, een lieftallige vrouw. En toen die zoon en die dochter nog klein waren, toen was het die plek waar we nu zitten. Dat was meer de dierenwei en daar was het voetbalveldje. En hierachter in de berg was het zwembadje en 's winters de ijsbaan. De ijsbaan. Ja. Ja. Schaar, maar beroepshalve of beroepsmatig best wel verbonden aan het dendron, hè? Ja. Ik werk sinds de oprichting van het dendron, voortgekomen uit die fusie. En voorheen heb ik zo'n kleine 20 jaar hier in Meerlo aan de MAVO les gegeven als biologieleraar. Af en toe nog een beetje aangevuld met wat Nederlandse lessen. En op het dendron ben ik eigenlijk na 1 jaar mijn taak gaan uitbreiden en ben ik afdelingsleider van VMBO 4 geworden. In eerste instantie met een taak als mentor, nog een aantal lessen. Maar de verandering in de directiestructuur heeft ons nou zover gebracht dat ik helaas aan de ene kant helemaal geen lessen meer kan geven. En dat ik een heleboel andere taken erbij heb gekregen. En doe je dat fulltime? Ja, fulltime. Dat wil wel zeggen dat ik 1 dag in de week in principe niet hoef te werken vanwege de BAPO-regeling die in het onderwijs er is. Dus, en daar profiteren we dan met zo'n mooi weer van. Want hoe oud ben je als ik vroeg me? Ik ben nu 61 en ik mag nog wel een jaartje of 5 doorgaan. Een jaartje of 4 doorgaan. Ja. Dan heb je eigenlijk vanuit zeg maar de MAVO in Meerlo een hele grote verandering meegemaakt. Want ja, dit was maar een kleine MAVO. En nog een dendron gewoon, maar in één keer, ja wat is het, 1500? Nee, wij hebben, dat is wel leuk, wij hadden in Meerlo dus ooit 280 leerlingen op de hele school. Leerjaar 1 tot en met 4. Op het dendron hebben we dit jaar 2160 leerlingen gehad. En die overgang is aan de ene kant heel groot. Maar aan de andere kant hebben we het dendron ook wel weer zo georganiseerd dat het voor de ouders en de leerlingen toch redelijk kleinschalig ligt. Dat is ook wel leuk. We hadden vorige week diploma-uitreiking en daar sprak ik met een ouderpaar die ik beide nog hier in Meerlo in de klas had gehad. En toen zei die goede man... Die hebben natuurlijk wel goede biologieles gehad. Ja, natuurlijk. Ja, dat bleek ja. wel, want beide kinderen zaten dus ook bij ons. Toen zei die man, heel leuk, zo van... Kijk, zegt hij, dat dendron, dat is net MAVO-Maasdorp in het groot. Dus hij voelde toch wel een beetje nog van die sfeer die ook hier op die kleine schaal hing. En ja, bij ons in die kleinere afdeling ook wel wat terug te vinden is. Ja, maar nog staat het dendron bekend als de grote school in Horst en omgeving.
Klopt. Dat is natuurlijk toch voor veel leerlingen van uit een dorp als Milderen, zeg maar Zwolle, Lottenbroekjes en zo. Dat is toch een hele overgang, hè? Dat klopt, maar kinderen zijn wat dat betreft veel flexibeler dan menige ouder inschat. En ik denk dat de meeste kinderen na een week of 2, 3 heel aardig gewend zijn bij ons. Ze zitten ook nog enigszins afgeschermd in het juniorcollege, maar de meesten hebben er weinig problemen mee. Ja. Zei ze net al, de biologieles, biologieleraar. Dat is eigenlijk een vak wat door de jaren heen volgens mij toch zelden verandert of wel. Weinig, dat klopt. Ja. Dus de erfelijkheidswetten veranderen niet. Ja. Er komen wel wat nieuwere technieken en nieuwere uitvindingen om de hoek. Bijvoorbeeld, we kennen het klonen van dieren. Nou ja, dat is iets wat de laatste 20 jaar eigenlijk heel actueel is. Genetische manipulatie, dat soort dingen. Maar voor de verder rest blijft dat redelijk hetzelfde. Er wordt heen niet aan gedaan in die tuin, hè? Nee, hier is het nog allemaal puur natuur. Ja. En we laten het hier allemaal maar een beetje in de gang. Ja. Want dat valt me wel op. Door achterdoor de Meulenberg of de Groeteberg, Meulenberg. Ja. Ik denk dat menigeen stik jaloers zou zien op zo'n tuin. Maar dat is ook aardig verplicht, hè? En die, als biologieleraar. Ex-biologieleraar. Maar diezelfde bergsraar, die kan zich natuurlijk ook parten spelen en winterdag als de maas moer komt of niet. Nou, we hebben in al die 35 jaar dat ik hier nou woon, 2 keer het water gehad tot waar we nou zitten. Ja, zo hoor. Nee. Het is nooit hier in de schuur binnengekomen, laat ik het zo zeggen. Dus maar het stond wel blank. En de eentjes die zwommen hier nou waar wij nou zitten. Okay. Dus we hebben er geen overlast van gehad. Dus het is wel zo dat het water van hier tot achter aan die weg helemaal blank stond. Er kwam een hele grote rivier achter het huis in één keer. Ja. Dat is wel mooi. Toen wordt het dan eindelijk de grote Meulenberg. Ja, het ziet officieel nog steeds de grote Ja, we kunnen er nog gewoon. Dus, maar op sportief vlak, want daar duist ik ook wat in? Ja, ik heb altijd gevoetbald. Bij United? Ja, bij United. Ik heb bij United, men heette het nog geen United, toen was het Meerlo, SV Meerlo. En ja, na het voetballen de gebruikelijke dingen doorlopen als jeugdleider, jeugdtrainer, bestuurslid. Verder ben ik overgegaan naar het tennisgebeuren en dat doe ik nog steeds. In Milderen of op de Gagel? Nee, op de Gagel. Hier in Meerlo hebben we helaas, er zijn veel te weinig mensen die een tennisclub op te richten. Maar in Wansum, dat is eigenlijk ook een vroegere intergemeentelijke tennisvereniging, dus Meerlo-Wansum. Daar hebben wij een kleine en gezellige tennisvereniging. En verder ben ik nog actief binnen BES. En dat is een stichting die zich inzet voor bewegen en sport voor mensen met een beperking. En dan willen we dus mensen met een handicap aan het sporten krijgen. Ja. En dan vergeet ze nog wat, want daar hebben ze het heel achter liggen. Jeu de Boule. Ja, Jeu de Boule, dat is ook alvast een beetje voor de levensloopbestendige omgeving, zullen we maar zeggen. Dat we als we straks met pensioen gaan toch meteen een beetje kunnen aansluiten bij de rest. Ja. Heel mooi. En nog heel even terugkomen op het Bergsbos, de locatie waar United gevestigd was. Dat is er niet meer. Nee, helaas. Maar want toen maakte ze zich deel van de Stichting IJsbaan Meerlo, hè? Ja. Wie gaat dat nou verder? Nou, Bergsbos is nog niet verkocht. Het is op dit moment eigendom van de gemeente Horst. Van de gemeente Horst hadden we afgelopen winter toestemming om, als het zou gaan vriezen, om door een ijsbaan op aan te leggen. Helaas had het niet gevroren. Waarschijnlijk vermoed ik dat binnenkort door grondruil het voetbalveld, het
voorheen Ja. een voetbalveld, naar een naastgelegen agrariër gaat. Dan zien er 2 opties. Of we kunnen met die goede man in overleg gaan of wij in de winterdag door alsnog een ijsbaan op kunnen aanleggen. Dat zal niet zo gemakkelijk zien, denk ik, want ja, het werd toch allemaal niet meer bijgehouden. Ja. En het is molshoop en onkruid en weet ik wat nog meer. Of een ander alternatief is een plek ergens anders zoeken in Meerlo. En daar zien wel mogelijkheden. Oké. Dus ook doorin wordt eigenlijk vooruit gekeken wat mogelijk is. Ja, Ja. zonder meer. Want in Meerlo, Schaar, is het eigenlijk best aardig wonen, hè? Want een bekker blijft behouden. Ja. Meerlo is een dorp, een groot dorp, met toch wel heel veel faciliteiten, heel veel voorzieningen nog. En daar mogen we heel blij mee zien. Hè. Kijk naar het oude gemeentehuis, Ja. met het hele gezondheidscentrum. Kijk naar nog de winkels die we De hebben. slechter, de bekker. Ja, textiel, ja. elektricien, Ja. noem maar op. We hebben het allemaal, kapsalons, gaan allemaal door. Ja. Het ziet er ook ontzettend mooi uit. Ook als je heen mildere Enries. Ja, er zijn hele mooie plekjes te ontdekken. Ja, ik prijs me er ook altijd heel gelukkig met. Ik zeg ook wel eens tegen mensen die hier komen, ik kan zo met onze hond hier de deur eruit lopen. En ik kan zo 5 richtingen inlopen en ik zit binnen een paar 100 meter in de buitengebieden. Mooie natuur, van alles te zien, van alles te doen in de beestenbende. Ja, je zit ook eigenlijk in Milder op de, zeg maar de grens met de gemeente Venrooy en de gemeente Horst en de Maas. Uiteindelijk ziet je van een zelfstandige gemeente, ja, is er dan toch gekozen geworden, gedirigeerd gekozen geworden om naar Horst en de Maas te gaan. Tevreden door? Ja, ik kan eigenlijk alleen maar zeggen dat het ons zeker niet tegen is gevallen. Nu heb ik als eenvoudige burger natuurlijk ook niet zo heel veel te maken met de gemeente. Maar als ik bijvoorbeeld zie het afvalbeleid van de gemeente Horst, Ja. dan vind ik dat toch wel een groot pluspunt vergeleken met de gemeente Venrooy. Ja. Al die groenbakken die we hier allemaal naar de deur hebben staan. Ja. Dus, Ja, maar ja, voor iemand die zo'n prachtige tuin heeft, heeft er natuurlijk ook veel mee te maken. Hè? ja, dat is Ja. ideaal. Ja, en die beken, daar is het ook wel eens mee vissen. Ja, zeker. Daar hebben wij hele mooie visavonturen. Ja? Ja, Want hoe lang woont ze hier? 35 jaar. 34 jaar. Dan wil ze niet meer weg op Milder. Nee, voorlopig niet. Nee. Nee. Dus zolang dit nog allemaal in goede gezondheid gaat, blijven we hier wonen. Dus, Hey, ik vroeg het maar, want we zitten nu in de zomer, het zonnetje schijnt, het is lekker warm. ja. Favoriet vakantieland? Nou, favoriet vakantieland, die hebben we eigenlijk niet. Wij zien meer van die mensen die 2 dagen van tevoren beslissen, gaan wij linksom of rechtsom. Dus dat kan Frankrijk zien, dat kan Italië zien, maar het kan ook Noord-Duitsland zien. Dus dat, of misschien wel Kroatië. Oké. Dus dat, maar we gaan er wel even nog een paar weken zitten. Oh ja, maar dat moet ik, hè. Ja. Even tot rust komen. Zonder meer. Maar anders de hele dag, 5 dagen of 4 dagen eigenlijk in de week tussen de kinderen zit en moest het allemaal aanhuren, dat is ook niet altijd even gemakkelijk. Nee, maar dat, nou niet altijd even gemakkelijk, dat klopt. Maar aan de andere kant zeg ik wel altijd tegen mijn vrienden van, we hebben in Horst toch een heel aardig publiek. We hebben leuke kinderen en ook leuke collega's en over het algemeen heel beschaafde ouders. Dus ja, ik prijs me wel gelukkig met het publiek wat we in Horst hebben. Is er in dat opzicht, Schaar, van lesgeven, wat zeg maar voor 30 jaar teruggedaan wordt en zeg maar 2015, zitten er echt grote verschillen in? Nee, niet echt. Zijn de leerlingen dan veranderd? Ook niet echt veel. Alles rondom die leerling is veranderd. De Ja. maatschappij is veel compacter geworden. De social media hebben veel grotere invloed. Maar op het moment als ik voor een klas
mijn verhaal gaan houden, dan kunnen we toch merken van het blijven toch nog steeds diezelfde leergierige leerlingen. Ja. En nog steeds met dezelfde vragen en nog steeds met de eigen enthousiaste verhalen. Wat gek eigenlijk, want dat elders vaak denken en ook zeggen van als die onderling een praten zien over de kinderen, ja, maar die meinen ook dat ze goed moeten gaan wie ze 's nachts weer hoor en ze zitten de half tijd met dat mobieltje te doen en of dat nog geleerd wordt op school, ja, we weten het niet, de punten zullen wel goed zijn, maar Ja, maar wat zeiden onze ouders? Dat was eigenlijk al precies hetzelfde. En dat zal deze kinderen straks, als ze zelf ouder zien, ook wel weer overkomen. Dat is toch iets van generatie op generatie, waar je dat altijd steeds terug kunt, denk ik. het is natuurlijk ook zo dat de wereld rondom de kinderen verandert heel Zonder hard. meer, ja. En die zoeken natuurlijk hun eigen weg. Ja, en dat is iets complexer dan, denk ik, in onze tijd. universiteit, ja. Ja. En de risico's zien ook aanzienlijk groter. Het komt allemaal veel dichterbij. Alleen als ik denk wat er aan drugs en allerhande soorten drugs parten speelt. En al vaak op jonge leeftijd. Ja. Met Maar er wordt in een dendron wordt er in elk geval wel op geanticipeerd, neem ik aan. Ja, we proberen al vanaf dat ze binnenkomen met allerlei voorlichtingen op allerlei risico's te wijzen. Maar ja, dat is voor sommigen toch niet genoeg. Het helpt buiten de school helpt het ook op. Hè? Ja. Ik bedoel, dan is het stuk verantwoordelijkheid ook richting ouders en aan de kinderen zelf. En die ouders moeten die natuurlijk ook een keer loslaten. Ja, zonder meer. Ja. Ja, en dat is het probleem, denk ik wel. Dat is wel iets van deze tijd. Ik zei net, die kinderen veranderen niet zoveel, maar de omgeving wel. Ja. En met name gebroken gezinnen, waar kinderen niet echt een thuis meer hebben, vaak in groepen buitenschool rondhangen en zo in hun eigen cultuur verdwijnen. En dat is gewoon jammer. Ja, en een circuit terechtkomen wat eigenlijk niemand wil. Ja, als ik af en toe verhalen beluister van dat leerlingen pas om 11 uur 's avonds thuiskomen van school. En waar zijn die geweest en waar hebben die gegeten? Er is geen gezinsleven meer. Ja, dat is niet goed. Nee, absoluut niet. Ja, maar goed, dus zij het zelf in onze tijd was dat natuurlijk ook, maar dat ging dan weg op een andere manier. Ja, Maar als we er even tussenuit kosten piepen, dan deed je weer dat ook. Hè? denk ik wel, ja. Ja, want eerlijk gezegd, alleen maar de leraar stonden volgens mij voor de club voor de school. En ik ben nu dan, dat moet ik graag zeggen, maar ik knip het er anders moet. Ik ben nu dan een voorbeeldige leerling geweest. Maar van de andere kant, later nog heb ik dat allemaal ingehaald, dan wil ze dat wel. Ja, kijk, Dus het verstand is net op die teruggekomen. kijk. En dat maakt zich denk ik natuurlijk ook wel mee. Ja, zeker. Dat kinderen een omslag maken van tot leerlingen die moeilijk zijn, die toch op een gegeven moment de licht zien en zeggen van... Wel, zonder meer. Ik zit dan als afdelingsleider van de 4e klasse VMBO en dan af en toe dan kreeg er wel eens een leerling die in de eerste en de tweede en de derde toch een beetje een vervelende leerling was. En dan komen ze in de 4e en dan zitten ze in het begin van zijn eindexamenjaar en je kent ze niet meer terug. Ja. En dan zeggen we altijd van de hormonen zijn tot rust gekomen. Dus, Ja, dat is echt van die biologische taal. De hormonen zijn tot rust gekomen. ja, zo werkt dat. Hey Sver, we hebben het net even over die hobby's gehad, sporten. Dat is ook af en toe vissen. Ja, ik ben echt zo'n vakantievisser. Ja? Meestal als we op vakantie gaan, dan gaan we toch wel ergens aan een meertje of naar een rivier. En de vishanger die neemt dat dan wel lichtelijk nog Ja? goed. Ja. Ja. Dus dat, vroeger als kind heb ik veel gevist. En daar kon ik ook wel redelijk enkele geduld voor opbrengen. En nou doe ik dat nog wel eens in de vakantie. Ja. Heb je een vergunning? Nee, helaas niet. Ik weet niet of dat mot is als je vanuit eigen tuin gaat vissen. Ja, nou ja, goed. Ja, dat weet ik eigenlijk ook, nee, maar ik zou me kunnen indenken. Maar ik heb wel begrepen dat hier een paar grote snoeken rondzwemmen. Ja, hier zit heel veel vis in die bek. Hele grote brasems, snoeken,
vorentjes, grondeltjes, ja, noem maar op. Het zegt ook wel wat over de waterkwaliteit, hè? Waterkwaliteit is ja, eigenlijk sinds de komst van het rioolnet geweldig veranderd. Toen wij hier in 1976 kwamen wonen, was het 1 open riool. Ja. Toen leefden er geen vissen Ja. in en geen planten, helemaal niks, alleen een stinkende bek. Dat is misschien ook wel een deel de verdienste ook van hoe dat, de waterschappen het geregeld hebben de laatste decennia. Dat was ook een onhoudbare situatie zoals het toen was. Tot slot nog heel even, Schraar. Een van de leukste anekdotes die ze is meegemaakt op school. Ja, de leukste anekdote. Ja. Nou, dat was een van mijn eerste ouderavonden. Ja. Dat was echt een blooper. Een blooper. Die hebben we hier. En ja, het ging over de jaarplanning. En ik was wel wat opnoemen van wanneer is die vakantie, wanneer is die vakantie. Ik zeg, en de postvakantie, ja, ik moet even kijken op welke dag valt de eerste postdag eigenlijk nog dit jaar. Dus niet in de gaten hebben dat altijd een zondag Een zondag was. is, ja. Ja, dat vond ik toch wel een geweldige blunder. Maar het is allemaal goed gekomen. Ja, zeker. Oké. Dat was zo'n als net begonnen docentje. Ik denk dat de ouders dat wel gesnapt hebben. En de rector keek even door de handschoen, door de vingers van Zo was dat. beginnersfout. Ja. Ja, nou, laten we door mee afsluiten, Schraar. Want uiteindelijk, Poorsen blief gewoon op zondag vallen, eerste paasdag. Zonder meer. Hè? En milderen blief milderen. En deze tuin bleef milderen liggen. Zo En is Schraar dat. blief hier wonen met zijn echtgenoten. Ja, ik bedoel. Schraar, mag ik je van harte danken voor dit interview. Ja. En ik zou zeggen, het beste op die school en op naar die 66ste. Hoor. Ja, ja. Het klinkt maar goed als het zo dan gaat. Dus, Ja, wat dacht je? ja, zeker. Dankjewel. Als...